We beginnen weer de dik uit. Na 3 weken scootjeszillen pakken we de triet weer op in Haas. Verslagjouwer Jouke Olgra en cameraman Evert van den Berg stappen daar op het tandem om de fietstocht langs de Zeedik te vervolgen. Startpunt Haas. Wij nemen de tandemoer van Albert Jensma, de vorige verslagjouwer. Hoeveel kilometer hebben wij, Jan? Nou, ik zoek iets. 40 ongeveer. 40. In 2 dagen? Ja? Kim maar, hè? Moet kunnen. De reis is begonnen. Ik met sturen en cameraman Evert zit achter op de filming. Wat we de komende dagen beleven zullen, weten we net. Eerst maar eens op zoek naar wat echte oude zeun. Is het nooit een keer vervelend om hier maar altijd zelden te zitten? Nee, want ze breken hun poort om allemaal hier 's morgens te komen. En 's middags. Maar iedere middag komen ze om 1 uur of 3, 2:15. Nou, dan kan ik grappen beleven. Dat ben al je oude zoon, zat ze hier? Het zijn allemaal oude zonen hier. Wanneer ben je nou een oude zoon? Hij 65. Als dat 65 ben je ongeveer. Nou. En dan ben je toch gedaan. Ik mag hier nooit net zitten, ik ben te jong. Dat ben eigenlijk nog wat jong. Ja, ik eigenlijk ook hoor, want ik ben al lang hier 65. Het is vanzelfs wel gezellig bij de oude zoon, maar we moeten ik wel een keer verder. Als we haast wat uit binnen, krijgen we de steen man in het vizier. We besluiten om hier de dik op te gaan om even de zee te bewonderen. De bedoeling is dat ik zo nou dan ook wat opnames maak zie met een amateurcamera. Maar dat is nog net zo makkelijk. Hoe 2 kilometer verder verlaten we de dik en boegen we al het loon in op naar het dorpje Keemsut. Echt volle weet ik er net van, alleen dat grote pier erbij komt. Ik beziek je meer te weten te komen bij de eerste de beste voorbijganger. Goedendag. Jongens, vrije? Ja. Je bent Keemsutter? Ja. Ja. Heb je nog wat te beleven in Keemsut? Poeh. Net zo volle. Nee. Nee. Het is een dorp, een heel wat dorp. Nou ja, dat nou wat keert, wordt er sport. En verder moet ze ergens oorzinnen, want hier is niks meer. Hoe lang ben je hier al? Mijn hele lem. Nooit in West? Nee. Nee. Wat bindt je aan ons aan het dorp? Nou, ik ben hier boer en dan wen je hier. Ja. En dan blijf je hier. Want ik zal je vertellen. We zitten maar 18 jongens in de klasse. En er is net één van Bleund, alleen nog ik. Want ja, ik ging mijn werk en de rest moest ergens anders werken. Hier is net één Bleund. Ik ben nooit een echte boer geweest. Ik moest boer worden omdat ik weer die enigste zoon en dan ging dat zo. Nou. Je ging geen keus. Nou, dat ging een keer zo. En dat, ja, het wie mijn hobby nog net 100%. Ja. Wat ging je dan willen wonen? Ja, ik ging hartstikke een soort nog geschiedenis en historisch, dat soort dingen. Heb ik nog. Je hebt je Ropping al eens een beetje mist. Ja, ergens wel. Maar ja, het is erom. En daar kom ik tevreden mee, helemaal niet. Boerpolitiek houdt dus de tip om ik even te zien bij het Keemsutter Ierdewerkatelier. Daar treffen we Wietse Fopma, een kunstenaar die al zo'n 2 jaar dwaande is met dit oude ambacht. Ineens vertelt hij hoe of wat als het maken moest, hoe dat ik de zuren maken moest. En, nou ja, dat vind je uit de boeken van de bibliotheek en noem maar op. Hier even verderop, je maakt hem dus zit tegelaven zelfs. Ja. Stel wel eens even zien. Ja, daar heb ik zeker ook de kunstels al gekeken. En
Ja, die maken toch echt dat oudbollige spul zoals, hier, zoals dit spul en zoiets wel. Maar dat maken ze toch ik. Ja, dat maak ik ook omdat het al wel enigszins vraag naar is. Maar Maar het is oudbollig. het is wel oudbollig. Kijk, en het mooiste, of tenminste, zulk soort werk, dat maak ik het liefste. Nou, van een foto en dan een portret erop, weet je wel. We hebben het beeld achter ons zitten en fietsen op naar Vurgem, een oud plakje in het Jedra Barrediel, met een eeuwenoude historie. Het bietenbeschuilde Douwe Zwagerhuisverkeerpje wel is jonger, 50 jaar, maar dat weegt het nog prima. Daar zit er maar zijn hele 90 jaar voor in. Jo, hij een mooi plakje. Ja, ik vind die mooi. Dat is hier. Goedemorgen. Goedemorgen. Maar dan ben ik belang bij die beschuil. Wat moet je opbrengen? 50 groenen. Dat is ik niks, maar... Graaf net? Hé? Dat is nou graaf net? Nee, weet je, dat was maar het begin. En ik sta de vrienden en dan kom je en dan krijg je 50 groenen weer waarom. Als je net goed werkt. Maar dat heb je nooit meer. Ik moet er zeggen, ik ben 90 jaar oud. Nou. En mijn zoon die heeft wat loon en dan komt dat soms in dat hok. En dan heeft er zijn vrede en alle dik in. En dan komt hij beschuil leren en dan maakt soms dat er een komt, want je kent dat al even wat rood hebt, maar dan neemt hij eigenlijk net genoeg meer. Dus je wilt zien, als je nog 20 pond keep je, dan maakt het niks 20 pond werden. Dan moet je dat net wat rood hebben. Nou? Maar je verkeer ik naar je appels van huis? Ja, nou. Maar met planten, hè? Wat planten hij? Wie? Waar hij hem die? Ja, ik weet het. Dit ben savoykool, dit ben boerenkool, dat ben die. Aan die wie? En die ja, daar hebben we toen heen. Er komt daar niet bij met die wat. Nou, en alleen boeren kan je maar de koolplanten maar krijgen, maar die boerenkool niet meer. Want daar heb ik altijd mee genoeg van. En dat ben die kool, die 14. Dat is echt de savoykool. Maar ik weet niet dat je maar toen hebt. En dit is de spruitkool. En mijn derde, nog 3 bedjes, maar ik ben net opgekomen. Ik heb voor 40 groenen, zie je dit hier. Ja, daar weer 1000 bij, hè. En dan is het in je poetsen. En je bent goed bij de hek, 3 poetsen in goed. Je hebt voor 40 groenen zie je. Dan hebben die letters hier gezet. Nu stel, dat is nou naar hoe gewoon, maar doet met even vrees. Dan komt het weer vol en die weer. Daar hebben we verleden jaar een prut van verkocht. Want ja, dat kan je zelf al aan het openen. Wat maken beroep? Ja? Ja. Valt je net aan, hè? Nee, maar ik ben nog net zo lang van bed. Nee. Nou, dan is de kaper eerst naar helder, dan had de rust gewoon, nou. Ja, dus heb ik nou. vroeger ik beroept. Zijn jullie van Want dat wie een Duitser, hier. En toen heeft hij nageraden naar het huis gaan. Wat van wie zijn jullie? We zijn van Omroep Friesland. Omroep Friesland? Ja. Nou, dan maar gauw zien. Ja, nou. dat zijn wel lekker bekeken, denk ik. Nee, dat hoeft Maar ja, hij drukt al, jongen, drukt 7. Nee, dat hoeft niet. Ja, Maar het ik mooie vind is, hij is het net bezwaard, ja. hoor. Zo wie is het verder. Maar nu heeft ze daar de kleur die ze hebben. Ga je die wat werken maken, zeg maar. Dat is nou al even volle makkelijker doen. Ja. Maar toen gebruikte ik zelf loon. Dan ben ik later in de genering gegaan, dus het mijn nek weg. Het is wel een goed plek om te leven. Ja, wel. Ja, wel. Maar ja, dan kon je in de genering ben en daar heb ik nou in de maanden nog goed 500 groenen van. Zolang had ik leef, zeg ik me, zei, betel je dat uit. En hier, ik nou eerst nu en mijn vrouw dan niet die kreeg. Maar zoek nog nou weer een vrouw nemen. En ik zoek komen te zeggen, die krijgt het net vanzelf. Maar ik neem het net weer in. Ik heb het nog beleefd. Ja? Ja, ik heb 2 vrouwen gewoon. En bij dan kan mijn honger maken aan de beste hond. Ja, dat is geen muziekje. Ja. Maar jou begint er net weer om. Nee hoor. Nee. Ik rijd hier zelf weer. Wij moeten verder. Ja. Zwager bedankt. Ja, niks te danken. Nou, en die bestuur, want die moet ik ook weten. Ik heb het... Zwager wil nog volle meer kwijt, maar helaas, wij moeten verder. Vurgem is een lietsdorp, mooi heeg uit 50 inwoners. In het oudschwalhuis kunstschilder Jon-Murk de Vries en zijn vriend Wild Cordes. 12 jaar lang binnen ze nou Vurgemer. Goeiedag. Wij zijn van Omroep Friesland televisie. We maken een tour langs de Zeediek. Juist. Oh, meneer. Hallo, ik wil graag.
Wil je op het dorp ik als een bijzonder beschouwen? Ik geloof van net. Nee. Ik geloof van net. Nee. Daar let ik niet op, ja. Maar wij houden wel van elkaar hier. Ja, ja. Het is, wat dat betreft is het hier prachtig. Het is een goede plek om te wijnen. Ja, ja. Het is heerlijk. Het is... ja, de boeien, daar kom ik steeds voor op. Ik ben weer, het ken je net, maar ik ben eigenlijk nog nooit zo volleidig en actief geweest in mijn werk. Ik ben altijd, het is net alsof ik opdeeld word. Wat doe je meer winterdags? Want dan lijkt het meer aan een koude bedoeling. Ja, nou ja, sinds er al verwarming aan zit, nou. Nee, dat valt best mee. Dat is best het waan. Heb je verenigd? Ja, Houtmoed. Ja, een keerspartij, iemand hier en zelfs toneel. En nou, we hebben een rommelmarkt gehad. Oh, zo hier dat wordt. Ja. Dorpsfeest, hè, wat ik? Nee. Wel met het toneel, wat doen ze nou en zo. Ja. Nee, het is geen dorpshuis hier, het is het Liedveld, ja. Wat is nou jouw grote wens wat er met jouw werk gebeurt? Dan is er een stichting. Wanneer? Zodra ik stoom ben, dan is de stichting actief. De mensen... Dan worden de schilderijen onderbracht in de stichting? Ja, want ik ik wil net dat er mij omsleept wordt. Dat moet bij elkaar blijven, vind ik. We nemen afscheid van Cordes en De Vries. Dit jaar is het beste loon van het beste loon van Ierden. Het oude Barrediel, het centrum van de bouwhoeken van Friesland. We zijn nog altijd in Vurgem, want al hoe liet het dorpelijk is, het historisch besef van de bewoners is groeid. Iep Hettinga is boer op Kamstra-Staten. Hij heeft 2 terpen in zijn pleats en had een meer als gemiddelde belangstelling voor de geschiedenis van zijn dorp in het oude Barrediel. Een paar dingetjes die hebben kriegen, maar daar staat ik dan in de tekst staat dat ik verwerken dat het ergens oorsvonden is. Maar oors komt het hier al uit de plaats. Wij hebben 3 terpen in de plaats. En die ben heel lang bij mij geweest, 2000 hier. En daar vinden we die spullen. Ja, van het jaar 0 tot 2000. We vinden ik nogal, ze hebben altijd bestreden dat de Romeinen hier west binnen, maar het is net helemaal wist, maar het is toch wel vrij wist terug. De vindsten van Romeins goed, dat we toch wel ondernemen, maar dat ze hier ik wel west binnen. En ik was de vindst aan springkloskes en weefgewichten. Dat houdt in, en daar kan ik wel concluderen, dat hier een hele rieke linweverij weer. Hier in Vurgem? Ja, hier in Vurgem. Nou ja, dat moest in die tijd zijn, maar toen weer Vurgem wereldberoemd. Om zijn linweverij. Alleen nog dat wereldberoemd was even in de tijd van die tijdplaatsen. Wat is er nog van oor van dat Vurgem, dat verhaal van de Vurgem? Nou, dat het nog altijd een bijzonder plakje is. En dat is zelf ik altijd west. Dat wie het heel vroeger al. Men wie vroeger al hier in Vurgem heel tolerant. Als het dorp moest zinnen, daar waren grote tjenstellingen, niet leeuwen en net leeuwen. En daar waar ik een soort spul maken, maar dat wie in Vurgem net zo. En vooral mensen die het in het dorp net klimatiseren konden of er net aanpassen konden, nou, die konden altijd in Vurgem terug. En dat beeld is nog wel wat, maar in Vurgem is het plaats van... Ja. Het zit er haast op. Nog zo'n 12 kilometer naar Oinpunt Haas. De loft driegt het weer. Mooi is die, Maarten, nee? Prachtig is hier. Zo stel je wel wijn willen? Nou. En ik wil nog even bij de broeren Hette en Hotse Jonkroon, want die leven in oorlog met de gemeente Haas. Haas wil haar loon annexeren van de uitbreiding van de Haazerhaven. En de man hoorde de kop ervoor en liet je terreinweens te matchen. Als de gemeente Haas je zin krijgt, dan is het mooi en hier is 4 of zo, dan binnen je hem hier net meer.
Ik weet er niks. Ik nou dat ze dan niet kennen. Wij kennen ze keren. Het is net een kwestie. Je komt net verder. Het staat alle machines erop, weet je wel. Je krijgt langzamerhand meer moeilijkheden. Ze krijgen hier uiteindelijk wel waai, op zo'n manier. Nou, dan zullen we het eerst in maken, maar jij er net. Je zet het terug. Ja, dat ja, wat maakt wij? Dan moet je... Ze krimpen alle dagen. Een mooi huis in huis. Ja, maar eerst doen ze daar. Kwamen ze daar wat. Toen hebben ze... Dat moest eerst ik plat. Dat moest eerst ik plat. Nou. Toen ben je het deskant uitkwam, toen kwamen ze bij het stek. Nou hebben wij ze weer zo 4 keer. Maar nou mat ze dan voor u langs, maar ja, nou hebben ze u dreigt. Soms u ze dik in de bleek langs lezen. Nou, sure, dat is toch geen stijl meer dan. Er wordt maar direct in uw zaterdag net in goeden wollen. Dan lezen we de boven de bol een beetje om en we lezen de dik bij hem in de bleek langs. Nou, dat is toch ergens qua jongens praten, of net? Wij kunnen de jonkers ik net helpen. Stappen maar weer op naar huis. Uw tocht van oude ziel in haas zit erop. Er is wat bewolking, maar verder liep het waar net zo min. Wilst ik beziekje wekker te worden, is cameraman Evert alweer op een plaats om Hessel Bouwman en zijn hinders te filmen. Hessel het wel een trekker, maar doet ze volle mogelijk werk nog maar de hinders, omdat het skinner en leuker is. Ik ben er dan ik alweer uit en kleer hem op te pakken. Joke. Hoi. Lekker sleept? Heerlijk. Hotellen. Ja. En jij? Ja, intensief. Gewoon best. Maar je hebt het boerenleven wel gewend, hè? Ja, ik vind best wel op groen sliepen. Best genoeg. Hoe laat was je wakker? Vanmorgen om 11 uur doet Hessel de kaai pellen. Oh, ik in, hè? Ja, joh, ik. En zo. Het beste. Al gauw hebben we de dik weer aan uw zijde. Krijg van Piaam treffen we een ko in de veert aan. Nou, we moeten naar de boertuig. In waskaai en door ze. Deze trekken onder de kwallen, denk ik, hoor. Dat er een lang in zit. Maar krijg dat we de camera voortdienen, hè, giet de ko op eigen kracht de wal op. We kunnen wekker eerst verder. Dat is geen wat je laat, jong. Hier is de bron west. Hier is juist de bron west, toch? Ja, juist een beetje om 10 voor Fjouken. Ja. In de bron ontdutsen. En de bron weer wie gelukkig heel snel te plak. Die wie in de 4 minuten letter. Ja. En daarom stiert de rest van het gebouw er nog. Ja. En de oorzaak is naar onderzoek kortsluiting geweest. Een huis dat is natuurlijk verschrikkelijk belangrijk voor mensen. Ja. En ja, dat is je eigen plakje en daar heeft maar één van. En daar moet rekening mee houden. Maar aan de andere kant moet je ook gewoon zakelijk wat de bad is. En ja, hoe zit het met de verzekering en zo, dat soort dingen. Ja, nou, ervan uitgaande dat het een normale brand is en niemand zit erop te wachten om zijn eigen huis in de brand te zijn, is het een kwestie van zo hard mogelijk de boel weer in orde krijgen.
paar kilometer verderop roekt het al webronderig. Of beter zijn, het roekt naar heerbroei. Wat is dit voor goed? Dit is gewoon gas van Sadico. Kan je dit eten of niet? Nee, want de skip wat die opvretten van oude Sadiq, dan dit lid de skip de 16 dus dan fretten de kei het eigenlijk ik net. Dus het is eigenlijk een woordproduct is het eigenlijk. Je moet eigenlijk wat naaizaakje wat op een bult gedraaid worden en dan straks dat in een grote bult en alles is keel en kleer van oude Sadiq. Dan wil het er vrachtwagen ophellen. En van waar doe je dit werk? Het waterschip. Goeiedag. Heren, mogen we jullie wat vragen? Jawel. Wij moeten de weg hebben naar Allingerwier. Allingerwier. Welke kant kunnen we dan het beste op? Die kant of terug? Nou, jullie komen daar vandaan? Ja. Dan zou ik niet teruggaan, of wel? Wat is het voor route dan? Wie heeft dat bedacht? Dit is de Elfstedentocht. Kijk, aan Maktum komen wij pas na Bolsward. Komen jullie nou speciaal uit Limburg voor deze tocht? Ja. Ja. Uw vrouw? Ja, die doen het met de auto. Oh, die doen het met de auto. Die belt ze nu en dan. Hallo. Hoi. Ja, goed hè. We zitten hier midden in de televisieopname. Oké. Ja. Naar het strand. Goed zo. Oh. Ja, goed zo. Dan, ja. Tot straks dan hè. Jo. Hoi. Die zit lekker op het strand. Ja. Het zijn geen fietsers? Beter bekeken dan wij, hè? Ja. Waarschijnlijk. Ah ja. Heren, veel succes. Ja. Dag. De Limburgers besluiten toch maar weer om te gaan.